Oh nee, ik sta op een gebouw. Wie is dat poppetje die daar steeds staat? Niemand, dat is van het spel zelf. Of vind je dat erg? Ja, dat is erg. Hier bij de rode ijs zitten. Dat is erg. Ah, nee, niet die super. Nee! No! Ik ga op je schieten. Oh, dat heeft echt totaal geen impact. No! Hi broertje. Godver, je hebt een hamer. Zo, gelijk. Oh, bitch. En staat er gewoon. Robin. Gewonnen. Robin. Nee, ik ben tweede. Robin Brechtje. Ik ben derde. Hiep de piep. Oké, ik heb jou een keer vermoord. En jij hebt mij drie Hoera!